goedemorgen en welkom bij alweer aflevering 5 van het elftal van het jaar. Ja, we gaan vandaag de eerste middenvelden bespreken. We zitten natuurlijk nog steeds met Bas van der Hoven, Soleiman Öztürk, Verse Koffie en Matthijs Vechter. Ja, we gaan de eerste middenvelden bespreken en... Ik heb hier een laatje kook op tafel liggen. Is toch wel merkwaardig. Open en blad kook gebruiken hier in de uitzending. Maar we hadden een paar maanden geleden een soort van race naar een aantal abonnees. 150.000 abonnees. Ja. Zitten daar al bijna? Bijna, nog niet helemaal. Want ik krijg een maand vrij, hè? Als we het niet halen. Ja, dat wordt wel problematisch als we het niet halen dan. Dat weet ik niet, dat lijkt me heerlijk. Nog eens een keer weinig tijd heeft Matthijs. Ja, maar we gaan op zwart dan toch? Dus dan ben ik ook vrij. Nou, dan moet je het met andere mensen doen. Ja, jij bent ook vrij. Ja, dan moet Jarno dat met andere mensen samen doen. Vrij, samen naar de Ardennen. Ja. Maar, mag ik aansluiten? Nee, ik wil niet met Jarno Ardennen. Nee. Achter de schermen. Maar waar hebben we het over? De middenvelders. Zullen we de nominaties even bijpakken? De eerste middenvelder, let op. Bernardo Silva, Wiertz en weer Bernardo Silva. Ja, het kan er maar één zijn, toch? Nou ja. Ja. Nee, ik begrijp de keuze voor Bernardo wel. Veilige keuze is het, natuurlijk. Ja, ik heb ook een beetje gekeken naar verschillende teams. Natuurlijk. Kijk, hij zegt nu al het woord veilig. En, ja, vertel eens je verhaal, maar we houden het woord veilig vast. Oké. Okay. Nou, voor mij is Wiertz wel naast Bellingham de revelatie van 2023. Hij stond natuurlijk al te boek als toptalent. Hij heeft dit jaar wel echt de volgende stap gezet. Naar bepalend zijn, de sterspeler zijn bij een titelkandidaat in een grote competitie. En... In het begin van toen hij doorbrak was het natuurlijk vaak de vergelijking met Havertz. Ja, technisch gezien gaat die vergelijking wel op, vind ik. Hij is veel beter. Hij is beter, hij heeft meer pit. Hij is, Bos zei het, dat heeft hij ook een keer over Ziyech gezegd. Havertz speelt piano en Wiertz is een jongen van de straat. En dat zie je ook een beetje terug in het spel, mooi. Iets meer bite. Wat speel je dan op straat voor muziek? Straatmuzikant. Kijk, heb jij wel eens... Je moet dus op YouTube zoeken naar interviews met Kai Havertz. Kai Havertz die komt als een hele normale, verstandige jongen over. Maar hij geeft ook soms interviews aan alternatieve kanalen. En dan is er een hippige meid met rood haar die hem dan komt interviewen in een achterstandswijk in Berlijn of zo. En dan heeft hij kleding aan. Dan lijkt het net aan een of andere moderedacteur die uit een modewarenhuis is ontsnapt. En die net van de rode loper is gewandeld. Kai Havertz is een beetje vreemd op kledinggebied soms. En dat past ook wel een beetje bij zijn speelstijl. Want wat is hij nou precies? Ik heb geen idee. Net zoals Bellerin. Nou, Bellerin, die begrijp ik ergens nog. Die houdt van gekke kleding. Maar Kai Havertz, die... hoe zeg je dat? Die zou ook in een jurk kunnen tegenkomen. Oké. Okay. Zijn beste vriend is Julian Brandt. Oké. Okay. Ja, jij gaat nu een kant op die ik niet op wil, hoor. Nee, beste voetbalvriend. Maar je ziet bij die alle twee, zie je wel van super getalenteerd. Ja. En echt... En normale mensen, want voetballers zijn natuurlijk heel masculien en mannelijk en stoer. En Kai Havertz is die kan ook een student zijn op een universiteit in de vierde klas die bezig is met geesteswetenschappen. Maar hij is toevallig voetballer. Maar we hebben toch laatst ook de documentaire van David Beckham gezien? Ja. Die had op een gegeven moment ook een soort jurk aan, toch? Hoe noemde je nou zoiets? Zo, ja, dat was een hele ingewikkelde naam. Een hele ingewikkelde naam, ja, daar vond Alex Ferguson iets van, hè? Ja. Dat was niet zo blij met... Maar ik vind het grappig dat wij het over kledingkeuzes hebben. Als je kijkt hoe we er zelf bij zijn. Geen recht van spreken allemaal. Wat mis mij wel? Nou ja. Nou, deze trein moest ik aan. Bas zit er goed bij, maar wij... Maar over Florian Wiertz, hè? Het verschil tussen Kai Havertz en Florian Wiertz. Kai Havertz, die is echt... Goed, dat is gewoon topvoetballer. Daarom speelt hij ook bij Arsenal nu. Maar Florian Wiertz heeft iets, en dat gaan we de komende jaren ontdekken. Die kan je dus gewoon om 4:05 zeggen. Je speelt zo tegen Real Madrid en dan zegt hij oké. Okay, doet hij zijn shirt aan, schoenen aan en dan om 4:00 neemt hij bal aan en dan schiet hij bal in de kruising. Het is gewoon een genie. Kruisbandblessure gehad, een jaar weg geweest. Hij is nog steeds super jong. En dan dit niveau hebben, alsof er nooit iets gebeurd is. En als je zijn statistieken bekijkt, doelpunten en assist nu al op deze leeftijd... Breekt bijna alle records in de Bundesliga. Ik vind Pieter Zwart, hè? Noemt hem een achtste wereldwonder. Nou, echt waar? Pieter Zwart. Als Pieter Zwart mensen... Hoort op de redactie, hè? Oké, dat vind ik wel bijzonder. Want Pieter Zwart is bijna nooit enthousiast over voetballers... dat hij ze achtste wereldwonder noemt. Maar Florian Wiertz is gewoon Real Madrid, Barcelona, City. 150, 60 miljoen euro. En dan is er geen enkele twijfel dat hij het goed gaat doen. Want die voetbal met zoveel vrijheid. Ja, dat heb je in het stadion kunnen zien. Het is echt bizar hoe makkelijk hij alles doet... met speelsgemak. En dat, het was Peter, was het niet Peter Bos die hem als 17-jarig erbij haalde? Ja. En hem liet meetrainen
En het, volgens mij heeft Pieter Zwart heeft het verhaal opgetekend dat Peter Bos een jongen van 16 bij het eerste elftal haalde op training. En dat ze elkaar aankeken en dachten van deze jongen van 16 jaar is beter dan alle middenvelders die wij hebben. Kunnen wij hem opstellen? Even de voorzitter bellen. Kunnen wij hem opstellen? Maar hij is wel heel jong. En een week later speelde hij geloof ik in de basis en Sterren van de Hemel. En dat is het ongeveer het niveau. Je hebt spelers die beter worden. Bijvoorbeeld Quinten Timmer van Feyenoord zie ik elke week beter worden. Ja. Denk ik, wow, wat een ontwikkeling. Florian Wiets, achtste wereldwonder. Inderdaad, is wel een goede benaming. Het is gewoon een geboren voetballer. Hij vertelde ook in een interview toen dat hij pas toen hij bij het eerste elftal werd gehaald, dat hij zoiets had van, goh, ik ben profvoetballer. Weet je? Ja. Tot dan was het allemaal vanzelf gegaan. Puur leunend op het talent. Ja. Ja. Hoe vinden jullie hem? Het gemak ook waarmee hij speelt. Als je in die wedstrijd van Leverkusen versnellen, vertragen. Hij beheerst alles. Ja, maar hij je kan hem dus ook bij United neergooien in dit elftal. Is hij ook de beste. Je kunt hem bij Real neerzetten naast Bellingham. Lost hij het ook op. Dus hij heeft. Ja, hij snapt gewoon hoe voetbal in elkaar zit. Hoe vinden jullie hem in het Duitse elftal? Nou, dat is de komende tijd. Want ja, de Duitsers hebben zichzelf een soort van. Nationaal problemen aangepraat. Omdat ze natuurlijk, ja, ze hebben een bondscoach ontslagen, ze hebben Nagelsmann aangesteld en ze hebben slechte verdedigers, ze krijgen heel veel goals tegen. Maar als je Musiala hebt en Florian Wirtz en Kimmich en nog een paar verdedigers, ja, dan moet je eigenlijk alleen nog maar een spits neerzetten en dan heb je een elftal. Maar met Wirtz en Musiala, want Wirtz is wel, ik schrijf je Simons, maar dan beter. Nou, beter, anders, maar dominanter, bepalender. Vind ik eigenlijk wel lastig, Xavi Simons en Wiertz. Nou, bij Xavi Simons, zeg maar, van de 10 wedstrijden, heeft hij denk ik 2 keer echt een goede dag. En bij Wiertz is het 7 keer gewoon wel echt goed. Ik denk dat Xavi Simons naar een niveau gaat toegroeien, net als Eudekaart, dat hij een aantal jaren nodig heeft. Dan is het 7-8 keer van de 10 keer goed. En Wiertz is gewoon iemand die... Ja, die trekt het Real Madrid shirt straks aan en dan is net als Bellingham. Ja. Dat je denkt van, jezus mina, dat is niet normaal. Ja. Hey, de andere nominatie, hè? Bernardo Silva. Ja, veilig, zei jij. Ik zei veilige keuze. Veilig. En hij staat eigenlijk bijna nooit in elftallen. En een paar jaar geleden is hem gevraagd van, goh, je hebt 5 landstitels gewonnen in Engeland. Je staat eigenlijk bijna nooit in het elftal van het jaar. Want ja, Saka is leuker om te kiezen, weet je wel. Spannender allemaal. Maar Bernardo Silva staat linksback, rechtshalf, linkshalf in de spits een heel seizoen. Rechtsbuiten, linksbuiten. En als je gaat kijken naar Guardiola na afloop van wedstrijden. En dat heb ik toevallig gedaan omdat ik een verhaal gemaakt heb over Bernardo Silva een paar weken geleden. En die vertelde van ja, die wedstrijd tegen Leipzig wonnen we met 7-0. En Haaland maakte er 5. Maar weet je wel wie echt belangrijk was in die wedstrijd? Omdat ik had een speciale rol voor hem. Bernardo Silva, want die speelde toen aan de andere kant. En die moest toen iets doen wat ik belangrijk vond. Waardoor wij met 7-0 hebben kunnen winnen. Dat was tegen Leipzig. Daarna speelden ze tegen Bayern München. Spelers hebben uitgeblonken in die wedstrijd. Ik heb hoge cijfers gekregen. Maar weet je wat ik als trainer belangrijk vond? Dat de linkerkant van Bayern München onschadelijk werd gemaakt door onze Bernardo Silva. En die scoorde trouwens ook nog tegen Bayern München. En zo heeft hij elke wedstrijd wel een speciale rol voor Bernardo Silva. Die dan iets uitvoert waar je als kijker, jij... Want jij kijkt naar Haaland en terecht. En je kijkt naar Ake. Of je kijkt naar Ederson en zijn traptechniek. Ondertussen lost Bernardo Silva alles op het middenveld of in de aanval. Geen spits. Geen probleem, Bernardo Silva. Mm-hmm. Dat is wel waarom bijzonder, vind jij het veilig dan? Nou ja, het is een keuze. Hij is betrouwbaar natuurlijk. Ja, hij is betrouwbaar op topniveau. En dat zie je zelden. Ja, was de variatie speelde hij niet wat tegen... hem bijzonder maakt? Hè? Is de variatie niet wat hem bijzonder maakt? Werd hij niet opgesteld als linksback toen tegen Arsenal? Ja, en tegen West Ham United, het begin van het seizoen. Dit kalenderjaar heeft hij ook linksback een paar wedstrijden gespeeld. Hij kan alles. Ja, maar hij heeft natuurlijk een beetje wat David Silva ook had. Dat hij is in zekere zin onbesproken, omdat iedereen ziet van oké, waanzinnige voetbal. Ja, ja. Ja, hij neemt bijvoorbeeld ballen aan. Dat valt niet echt meer om, want hij neemt altijd een bal goed aan. Dus als hij een bal verkeerd aanneemt, dan pas zie je het. Maar als wij kijken naar voetballers, gewoon gemiddelde middenvelders, en die nemen een bal goed aan, dan denk je, iemand goed aangenomen. Maar Bernardo Silva neemt eigenlijk altijd een bal goed aan. Hij draait altijd goed weg. Hij zet altijd goed druk. Hij zet altijd de paaslijnen dicht, waardoor het niet meer opvalt wat hij doet. Maar het is zo'n ongelooflijk hoog niveau. Dat City dus een heel jaar bijna zonder Kevin de Bruyne kan. Mm-hmm. Ja, dat vergeten we eigenlijk. Je vergeet dus, want Guardiola zegt dat eigenlijk ook nooit. Dat vind ik wel prima van hem. Dat is ook sterk. Daarmee geef je ook vertrouwen aan de spelers. Maar ja, hij mag ook niet klagen, want je hebt nog 10 anderen. Zeker. Sparta die mag hopen dat ze 1 speler hebben die iets kan wat Kevin de Bruyne kan. En die valt dan weg, maar bijna zoveel lost het op. Je hebt geen spits. Ze hebben een jaar lang zonder spits gespeeld, omdat die gozer met zijn 1,60 in de spits stond. Ja. En het daar oplossen, dat is wel knap. Maar goed, dan te kijken dat het ook met ons eens is.
Maar Wiertz is wel een leukere keuze. Maar waarom heb jij voor Bernardo Silva gekozen? Nou, ik vind de variatie vind ik heel belangrijk. Dat hij dus inderdaad verschillende rollen, verschillende posities. En dat hij ook, het ene moment is hij dominant. En dan kom ik straks op een andere middenveld die ik geselecteerd heb. En dat is dan meer op basis van de eerste seizoen zelf. Dus bij zijn oude club in dit geval, dat kan ik dan weggeven. Okay. Maar de variatie en ook de, laat maar zeggen, betrouwbaarheid voor een trainer. Maar ook dat je hem dus op verschillende manieren kan gebruiken. Want jij geeft terecht al van ja, heb je gezien wat Bernardo Silva deed? Hij heeft ook, als er iets bijzonders is, als er iets opgelost moet worden, dan is hij degene die het fixt. Een klein voorbeeldje van afgelopen maand. Luton Town, vervelende wedstrijd. Uit het stadion. City heeft allerlei blessures. Lastig, komt 1-0 achter. En wie geeft er dan extra gas? Bernardo Silva. Maakt een doelpunt. Zorgt ervoor dat het tweede doelpunt gemaakt kan worden. En City wint die wedstrijd. Ze zitten in de problemen. Ze hebben een lastige periode. Ze moeten die periode nu doorkomen. In de hoop dat straks Kevin De Bruyne er weer bij komt. Want je gaat zien, City gaat weer 20 wedstrijden op rij winnen. In 2024. En wordt gewoon kampioen. En we vinden het allemaal heel spannend met Arsenal en Aston Villa. Maar als straks die superpowers erbij komen, plus Bernardo Silva, dan is dat geen houden aan. Maar nu zie je in moeilijke periodes, want dat heb ik over fitheid bijvoorbeeld, zo stabiel in de top presteren en nooit geblesseerd zijn bijna, dat is wel echt ook een prestatie. Ja. Hij is ook een van de weinige spelers waar Guardiola een uitzondering voor heeft gemaakt. Want hij, Guardiola heeft in principe motto van, goh, wil je vertrekken bij ons? Prima. Ja, Bernardo Silva moet niet weg, hè? Nee. Want die, op een gegeven moment had hij heimwee eigenlijk naar Zuid-Europa, naar de zon. En gewoon openlijk sprak hij zijn vertrekwens uit. Alleen Guardiola zei van ja, nog één jaartje alsjeblieft, want we kunnen je nog niet missen. En bij Walker heeft hij eigenlijk hetzelfde gedaan toen hij naar Bayern wilde. Ze hebben allebei salarisverhoging gekregen dit jaar in augustus. Walker en ook Bernardo Silva, die heeft er flink wat bij gekregen om in ieder geval nog dit jaar te blijven. Omdat ja, Kevin De Bruyne ontbreekt. En Kevin De Bruyne is allemaal, Wits is leuker, Kevin De Bruyne is leuker, maar Bernardo Silva is belangrijker. Mm-hmm. Zullen we veiliger. Kijken? Ja, zullen we kijken waar de kijker voor heeft gekozen? Die kiezen voor veiligheid. Ja, denk je? Nou, dat is zeker niet waar. Florian Wiertz, 54% ja, van de stemmen. Ja, maar dat is dus de magie van Florian Wiertz. Dat is een prins. Ja, ik wil best met de kijker meegaan hoor, in dit geval. Zullen we meegaan met de kijker, Jarno? Ja, magie. Nou, kijk, ik snap wel wat je bedoelt, maar we hebben ook de regel tot dat je maar één speler per team mag selecteren. Dus laten we dan... Nou, dat wordt een beetje lastig, denk ik. Nee, we moeten de kijker niet compleet negeren. En Wiertz is wel een leuke keuze. Alleen als je het hebt over top voetbal. Wiertz is nog geen top, Guardiola zegt het altijd, top voetballer, want hij speelt bij Bayer Leverkusen en moet nog kampioen worden en daarna de stap maken naar de absolute top. En dan moet hij laten zien dat hij ook in zo'n ander shirt kan presteren. Dus het lastige is ook wel dat we hem nu, Bernardo Silva of Wiert, het kan ook zijn dat hij dus had moeten wedijveren met een andere middenvelder en dan had hij misschien wel bovenaan gestaan. Dus dat is ook weer net de vraag. Dat klopt. Het is wel een de eerste middenvelder, maar die is belangrijk, hè? Wiert. Ja. Laten we gewoon Nederlandse democratische waardes toepassen en gewoon gaan stemmen met z'n vieren. Wiertz. Wiertz. Silva. Wiertz. Dan wordt het Wiertz. Okay. Toch. Steltje populisten. Nou, dankjewel jongens. Jongens, vergeet vooral niet te liken, te abonneren, te commenten en... Ja. Ook graag in deze comments van deze video even steun voor mijn keuze. Iedereen die Bernardo Silva had willen hebben, even in de comment laten weten dat het Bernardo Silva de terechte winnaar zou moeten zijn. Ja, en als je het niet met jou eens bent, een goed tegenargument. Absoluut. Uitleggen waarom Wiertz er inderdaad in hoort. Ja. Precies. Ja, Matthijs, en overmiddag weer een mooie prijs te winnen. Absoluut, ja. Dus ik zou blijven kijken natuurlijk. Precies. Jongens, tot vanmiddag. Doei.